Ellery, vorig jaar natuurlijk een geweldig jaar voor jou. Heb je al iets bedacht waardoor je dit jaar beter zou kunnen doen dan 2020? Nou, de doelstelling lijkt mij natuurlijk weer voor het kampioenschap te gaan in beide kampioenschappen. Ik ben vorig jaar dubbel kampioen, of eigenlijk triple kampioen als je de Virtual Supercup mee doet. Natuurlijk is dat de doelstelling, maar verder is voor mij echt belangrijk om mezelf weer op een next level te zetten. Ja, blijf werken aan mezelf. Ik heb een mega team om me heen, ook mega teamgenoten die me daarbij helpen en ook weer de sites. En daarom kijk ik heel erg uit naar dit jaar om weer op next level te komen. En wat een seizoen hebben jullie? Als je naar al die circuits kijkt waar jullie naartoe gaan, beginnen in Monaco, maar je komt ook hier in Zandvoort. Silverstone zit erbij, Spa, Monza. Niet normaal. Ja, zeker niet normaal. Ik moet eerlijk zeggen, ja, het is weer een beetje een normaal seizoen. Hè? Zoals we dat in 2019, 2018 hadden. Gelukkig wel. Ja, zeker. Dat is natuurlijk heel gaaf. Ik kijk ook heel erg uit naar Monaco. Dat is wel een van mijn favorite tracks. Maar daarbij vind ik elke baan heel erg gaaf. En ik kijk daar natuurlijk uit om op deze baan weer te mogen racen. Ja, en ja, nieuw materiaal waar je in rijdt. Wat kun je daarover zeggen? Nou, het is natuurlijk dit jaar is een 992 en het is echt wel een nieuwe auto. Het is meer richting een GT3 auto, ook qua interieur en exterieur, de buitenkant ook. Nou is het natuurlijk weer de truc om met die nieuwe auto die fine dingen te tunen en daar het maximale uit te halen. En dat zijn we best goed in en daar heb ik ook wel heel erg zin om samen met ingenieur Vincent en het hele team om daar weer op een next level te komen. Ja, Zandvoort is natuurlijk één van de stops in een seizoen, maar kijk je daar speciaal naar uit? Ja, daar kijkt u naar Zandvoort zeer speciaal uit, hè? Onze home track. Eigenlijk de eerste home race die we ooit hebben in de Supercup, voor mij dan. En dat denk ik ook voor veel andere rijders. Natuurlijk kijkt er wat naar uit, maar ik hoop natuurlijk ook heel graag dat het publiek daarbij is. Want dat missen we nu wel echt hoor, in de autosport. Ja, als het allemaal doorgaat, september, tribunes erbij, alleen maar oranje. Pas bij jullie auto, dus dat moet gaaf worden. Pas zeker. Nou, alleen nog de hoogste streden en dan is het hele verhaaltje compleet.